Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Kijkers en luisteraars van Cultura TV, wij zijn vandaag aan de Gotong Royongweg, Kommerwijnen, een zijstraat van de Peperpotweg. Zoals we kunnen zien, gaat het niet goed hier met de straten. Natuurlijk niet deze alleen, er zijn veel meer straten. Maar daarvoor zijn we dus vandaag hier met Kommerwijnen baas. En lik van Amma etaki Kommerwijnen baas. Hij is baas en hij weet waar. En fa zijn Evroko in Kommerwijnen. Kommerwijnen baas, Fafi. Ja, goedemiddag al. Ja, goedemiddag aan kijkers, de Surinamers. En universeel wisselsief kondre ude. Weet je, maar komen we naar basis baru odi, zo lobby. En dit is satramant bakadina. Maar zo lobby men gidingen kijkers. En vooral mensen hier in Kommerwijnen, overal van Kommerwijnen, ze zijn naar lobby. Want na lange tijd kom ik weer in beeld. Dus die breedte van mij door Baka. Want dat is mijn actie van tak. Hey, hoe zie komen we naar baas, hoe zie komen we naar baas. Maar komen we naar baas de. Komen we naar baas de. We doen ons aan niet, we doen een keer rustig. Dus dat ding. Oké, komen we naar baas. Hoe deed je dit naar de Gotong Royongweg, een zijstraat van de Peperpotweg? Ja. Dit is niet de enige straat die eigenlijk slecht is en vooral bij alleen de daddies, apasi en fokko. Maar kunt u ons zo een beetje vertellen over de straten? Worden ze geschreeuwd? Hebben jullie al intussen contact opgenomen met OW? Alla dit aan dat. Nee, kom ik bar ook toe Odi. Met bar Odi go naar een president, haar excellentie Jenny Geling Simons. Met bar Odi, mijn president. UNO-president, vrouwelijke president, alle de sympathisanten, alle de structuren voor Kommerwijnen, geheel Kommerwijnen, alle dingen, lobby, brada nanga sisa, alle de toppers dat in de regering, een heer totale regering, met baru odi, zo lobby man. Yes, op terug te komen mevrouw. Vaak, de maar is schrijven de passie wel, hoe te contact met OW omtrent de passie? Nee, kijk, de OW, dus na een beginfase voor OW, dus na een transitie. Als we nou een nieuw minister ons doen dat, dus nu na minister het doen we Rocco, het doen we inventaris, is dat weer toch voor Luku, zijn aan de punten. Samen samus doen. Maar ze zijn bezig. Met actie afvolk voor hoor patiëntie. Want een regering zijn deno, toch? Ik kan tegen taki do potaroko. Want ze hebben het al mee gezegd van, komen we in de baas, we gaan vanaf de dag, wanneer we aantreden, gaan we hard werken. En dat heb ik ook kunnen zien. Ik zie het ook bij mevrouw Simons, de president. Ik zie dat ze hard werkt, ze beweegt overal. De toppers die daar zijn. Shang heb ik ook kunnen zien dat hij ook bezig is. En hij is de minister, hè? Hij is de minister. Ja. Hij is de minister, die is echt bezig. Maar iedereen doet zijn ding. Maar laten we gewoon rustig afwachten. Niet voorbarig zijn. Dat is niet doen. Ik heb altijd jou op mangsa of zoek of haren, troes, zo dan dat soort zaken. Maar wij moeten gewoon
ons dingen blijven doen. De RR's en de DR's die hier zijn, geheel Kommerwijnen, laten ze alles aankaarten en laten ze huiswerk maken. Dat later dan de Aroko moest beginnen doen, dat de mij beginnen doen, Aroko men. Maar wacht die rustig, lukken sa minister het doen. Minister de bezig, en minister de bezig, Stefan Chang. Dus laten we kijken. Met OGP ook toe, in het district ook toe. Dus dat zou ik alleen willen zeggen, maar we weten dat hier in Kommerwijnen de wegen slecht begaanbaar is. Of ja, slecht begaanbaar. Het is slecht begaanbaar, maar doet weer, ze gaan alles op alles doen om doet weer een goede weg te hebben. Yes, om het te herstellen. Om het te herstellen. Ja, maar misschien tak op jugu de, want meneer Stefan Sang pot want to mana osso. Dus aher sana chawa her trobi kon to tap apasi. Heeft u misschien iets te zeggen daarover? Want volgens mij denk ik naar opzet kan de Amapur, de minister Poer de Rokomang. Nee, dus van Apur de Rokomang. Kijk, de man kost om jullie. Jullie zijn ze aangetreden, toch? Dan ik denk dat je een minister nog kan roken den soort mandatie toch? Dus pas een maand. Ja, ja. Dan is het niet in orde. Dus aan een god weekends aan een god via een goede structuur van ons god toch? Dus moeten we dat even aan de kant laten. Maar een minister, if een minister het doet ook, ik kan doen ook men. Is dat niet toch? Maar Sami Kouchi to tak nu dat over de Gotong Royongweg praten, alle wegen, zandwegen hier in Kommerwijnen. Wat zou u eerder kiezen? Dat van het Hogerhuisstraat eerst gemaakt wordt of de zandweg gewoon? Daar is echt probleem. Dus eerst Sami bij een actie aan minister. Sami bij een actie aan minister. Minister, loop van Hogerhuisstraat. Van Hogerhuisstraat naar Aladé de Banti en Boro Dape. Want alle twee zijden bij Go-To en... Ja, alle twee zijden. Alle twee zijden. En de Olo Biggie gaan En de Olo Biggie. Dus van Hogerhuisstraat eerst aanpakken men. Maar ik weet dat, dat ze daar bezig zijn. Ja, want ja. Isabi, de man op DNA, de man de wetten in DNA. Ja. Er moet doet weer vast aan die sneek. Even omgaan. Maar de minister is bezig, man. De minister is bezig. Okay. En hoe lang zullen de mensen dan wachten? Want uno kaya ala di allemaal bezig. Want de mensen willen dan ook uiteraard veranderingen zien. Ja, klopt. De mensen willen veranderingen zien. Maar de toppers zijn daar. Dus ik zeg het met Egi, ze zijn echt bezig. Dat is dat ding. Oké. En, sorry. Tehulukutak, van nu de akondre ego, het gaat heel slapjes. Er is een overname van de nieuwe regering met ook alle andere partijen. Van is het een samenwerking die zou gaan naar de toekomst? Want justitie valt nu ook onder ABOP. Veel mensen klagen daarover, maar wat vindt u persoonlijk daarvan? Dat weer met deze nieuwe regering. Ja. Ja, ze moeten het samen doen. Kijk, dan moest go zoeken voor boycott naar de Sandati. Maar laten ze gewoon gezamenlijk werken en dan echt een open oor hebben. Oké. Isabi toch? Ik denk kon nou nog jugu. Als dan gewoon open oor voor het volk. Het volk heeft gekozen en dan laten ze gewoon werken man. En dan zoeken voor de chantage naar dit soort Sandati. Het is nergens sport nodig en laten ze gewoon werken. Dat is dat ding. Oké. En komen we naar Bas, ook de Oekiswang president, hè, onze eerste vrouwelijke president in Suriname. Natuurlijk, mevrouw Simons is heel capabel. Ja. Toch, als van best doorlijk voorzitter voor DNA, wat pisten toe. Ja. En ik denk, mevrouw Simons, oma Roel Akonder, gaat het goed gaan of zal het toch wat stroefjes zijn? Het gaat, kijk, Want we moeten niet veel... Ja. Ja, er wordt gezegd dat we even nog een pina moeten eten, om tayo bere eventjes nog eten. Maar dus wanneer komt het wel goed?
Nee, kijk, luister dan. Dus, niets gaat gemakkelijk. Ja. Toch? Maar kijk, ze is er pas. Maar laten we gewoon geduld hebben, man. Ik weet dat ze een goede job gaat klaren. Toch? Dus we moeten gewoon rustig afwachten. En laten we kijken, laten we er ook ondersteunen. Want met die vrouw is nou een kring anti-vrouw. Een vrouw is nou een kring anti-vrouw en ik ken haar van dichtbij een beetje. Ik zei toch, ik ben maar ik kon doen ook kon doen roko men. Omdat ik tak mi ababribi, tak ook kon doen roko. Dus mevrouw Simons, de president, haar excellentie, mi kan tegen doen abun roko, gisranang. Dus dat hebben we nodig, dan doen abun roko. Nou, look de boycotters, armoedzaaiers. Ja, ja. Maar blijf werken, man, voor Suriname. We hebben u gekozen en we moeten gewoon verder en gewoon ons dingen doen. Dat Ook is dat hoe, ding. een salaris start bij DNA 130.000, een president 400.000. Er werd aangegeven dat ze dit zouden tegenvechten. Maar misschien hebben ze nog de kans niet gehad om dat te verbeteren. Maar van even naar verhoging is. Terwijl de rest van Akondre eigenlijk bepaalde man, Abifiang, Epina. Dus Loco, een verhoging, en ik vind het wel een beetje zielig dat een verhoging komt. Maar wat zullen we eraan doen? De vorige regering heeft dat doorgedrukt. Dus we moeten een model kijken van de man kan saketje zo bakken. Om ja, de wetten worden daar ingenomen daarbij in de assemblee. Dus hun gaan bepalen. We zijn gewoon het volk. Wie zijn wij? We kunnen nog niet bepalen. We moeten normaal bepalen. Want de wet tikt dat aan. Toch? Zijn we buiten, dus we weten van niets. Dus wij moeten gewoon de dingen blijven volgen. En dan, die mensen die daar zijn, die moeten ook goed denken aan volk, weet je. Dus ja. Dat na eerst aan die. En terwijl je capaciteit schrijft, dan moet je dat voor je pres na zo modder. En moet je dat wagi vast vaker, ja? Ja, dat wagi vast toen ze voeren, ja zo. Dus hier de Gotonroyo-weg, je hebt hier de Santoso-weg. Je hebt de weg naar Peperpot, naar achteren, La Liberty. Je hebt de Christendam, je hebt de Sadio-dam, je hebt de Rasmond-dam, de Golekweg. Weer geheel Kommerwijnen heb je een Wallerweg, nu Amsterdam, yes. Overal van Kommerwijnen, zowel ook in de stad hoor. Alles safe voor Sranang. Maar met de man kon lukken de passiment. Na de passie naar Heersani, de onderstellen bari voor de wagi, weet je toch, en onderdeel dierba. Dus een regering, de regering is daar. Laten we ervoor zorgen dat we kon Roko echt gaat volk. En natuurlijk voor Roko Amoni moeste. En ja. Denkt u dat binnen 5 jaar Akondre Kasset Kombu? Dekio krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Binnen 5 jaar, ik denk het niet hoor. U denkt het niet? Nee. Binnen 5 jaar niet. Maar we moeten gewoon realistisch zijn. Ja. We moeten blijven werken. Dat is dat ding. We moeten gewoon blijven werken. Maar met de oil en gas moeten we nog zien. Of Aroko dat in Roko is. Maar in kan je tak na visie dat is dan in op sa. Ook toen dingen betalingen voor RVI stop. Ja, klopt. En dan had u tenminste geregistreerd? Nee. U had niet geregistreerd? Nee, ik had niet geregistreerd. Nee, nog geen ammonie? Nee, ik nog geen ammonie. Ik dat van hoe. Waarom niet? Het is ja, goeiedag. Geld voor ieder? Ja, het geldt voor iedereen, maar mooi met doe je josselen met doe je gisani. Dus wassel en dan pay wat money def make you. Maar is een vak onder de bak onder de tranga, iedereen zoekt het. Allemaal is zoeken de Libië, is dat toch? Maar we moeten gewoon blijven werken en de overheid moet een werkgelegenheid creëren, is dat toch? Werkgelegenheid en dat na hier zijn die, is dat toch? Want Sranamang, sami volg voor Sranamang, ja, no de inattentie. Voor Sranamang ik women. Ja, ze gaan weg. Het is niet meer rentabel.
Dus maar ik weet, dus maar tekwang, dus maar Congo, Holland of België, blijven ze daar hangen, ze komen niet meer. Dus mensen die daar in Nederland zijn, met begonnen en nou een vrouw kost doen, hoe kon bouwen operen, want nu dan een vrouw. Dus laten we abribi men, bribi na krachti, abribi tak au go bunanga sranang. Isabi toch, want nou een vrouw kondra kondre. En alle ondersteuning omgeven. Dus dat na hier zijn hier. Goed, komen we in de bas. Als je de passie, natuurlijk hoop dat openbare werken doen aan. En nogmaals, trouwens, heeft u nog wat te zeggen aan het volk? Een motivatie of groetjes doen aan iemand? Nee, kijk, straks is er vakantie. Wat ik aan alle Surinamers wil zeggen, dat we teken voorzichtig in het verkeer. We teken echt voorzichtig die zwemplekken. Want is dat na alle jaren dan was maar ik kon las libi. Het is niet zo lekker voor las van geliefde vie. Maar let jullie goed op jullie men. Uluku boom, pewego, weet je. En vooral die kleintjes, isabi toch vakantie ik kon. Met uluku de ching boom, isabi alasi pewego fusranang. Isabi toch. En uno redelijk longman in het verkeer. Want die reversie van hoe gereis straat nu de. Laatst zag ik het op FB over een alien, no? Het was een auto, maar rijden met een rechtse bocht, allemaal mekje of zang, is dat een man kon dedelijk dat PV's-haven. Het is zo zielig voor die man, voor de familie, is toch. Sterkte aan de familie, maar om geen systeem, om geen mindset voor ons reven. En dat toen een slogan voor NDP, Kenki Assistem. Kenki Assistem, maar een Kenki Assistem, dan ligt het niet aan het individu. Dat een naar wansman noemen, is dat toch? Maar naar een heersende bevolking, om ook Kenki mindset voor nu. Want je hebt want toe, de goeie die nagesproken, echt, ik denk je soms bekrompen. Hè? Dus je dat kan geen kiezen kon heren, dan regeren die sisans doen. Dus go positief, go denk je positief, maar hoop dat boy, dat kan geen kiezen kon. En nu de samen vieren in temekoiri tapa wegdek, dat samen volgt dat wan rust kon in akondre, wan rust kon, Afrikon. Dus we gaan blijven werken. We gaan blijven werken met bar alades maf mi dapena bar alades maf mi odi dapena Hollanda zie we zo zie België zie met bar alades ma odi zowel hier in Suriname met bar des maf mi vrijheidsvleit odi met bar des maf mi Sofia odi tamen gapassi isabi top met bar een ghetto movement odi ghetto movement een mama van Ommeren die ook hard heeft gewerkt isabi toch afro dat nou een vrouw sang move in een ghetto en mi consitak aba ghetto misref consi tak afro dat het in Lomaveld na ekte in Lomaveld men mevrouw Patty van Ommeren en big up alle de boy street media weet je de man bij de Tapaveld is dat toch een big up ding geheel street media amansans na Baka street media bota alle de man voor stootgroep maar gewoon komen wij naar uit met big up een heerstructuur voor komen wijnen. Dus zo lobby, met kutan doen aan roko, met urgroko gide passie, want alle des maar weer komen wijnen bas, de tegi komen wijnen bas, de passie, met taki. Het komt goed, nadat je wanneer me kan tegen ding, want de toppers die dat vertrouwen in het. De Abba vertrouwen en de moest Abba vertrouwen in mij, want mij takken de toppers, want we takken de toppers en de toppers leggen uit dat nee, we gaan blijven werken, we gaan deze dingen doen, we gaan dit doen, we gaan dat doen. Dus het komt zeker goed man, het komt zeker goed, maar in Abba Bribi, in de regering die sisans doen, de man op Potaroko, ze gaan niet slapen, dus dat is dat ding. Maar
Tamara was aan dit jaar ook toen weg naar Peperpot voor de familie Rosan. Je mag gewoon prikken, check je bloeddruk. En je kan ook, er is ook een soort braderie. Dus alles maar kan go dat weg naar Peperpot. En in Stafveld, daar heb ik als kleine man gevoetbald. Ik ben blij dat bij Lonanga de Chimboy, alle de boy van Bierti. Dus iedereen is van harte welkom. Komen jullie naar daar. Er is ook volgens mij later op de avond is er wat op Veerplein. Dus, ja, in verband met je Japanse immigratie. Ja, Japanse immigratie. Ja. Dus ik roep alle Mojawa Mati en mijn Kanchane, iedereen. Ik roep ze op. Komen jullie naar Veerplein, is dat toch? Op feesten, uno megrap na uno day, is dat toch? Dus uchare waka, ocholali. Hey, me bar odi, so lobby man, die komen wij naar mensen van me. Zowel Nederland, is dat toch? Zuidoost, vooral Zuidoost. Hey, en het weer daar in Zuidoost nu, ja, en want Bigistan is een kwaku, hè? Kwaku. Ja man, kwaku. Ik zie de Pajekare. De man, Sonneman, met samen voeren te pak kwaku. Sonneman, big up Sonneman. Alle dingen, de fans, de bandleden, basic country, Erigeri, alle de boys meer Erigeri. Maar met big up alle de Strana band ook toe, hè. Take u big up, lobby. Yes, en komen we in de baas. Dankjewel dat u ook terug bent gekomen op Culturo TV. Ja, maar en met big up Culturo TV, ja. Binnen Loes Culturo TV, dat kan tegen ook toe. Alle de kijkers, ja, komen we in de baas dit jaar. Maar we chare wakamen, maar we gaan goed werk blijven doen. We gaan fetigi stranang, omdat we lop stranang. We tedegi stranang. Mi tegen ja, zo mi dat stranang nou een sweet kondre. Maar de leiders zijn daar. U kon do arok of Sranang. Sranang, dan was sweet kondre. Dus 25 november dadelijk. Dat nou een trasingi was singi. Voorzien bij Singapore dat jong, 25 november. 25 november? Ai, bij Singapore. Sranakis wamang pitching, 25 november. Sranakis wamang pitching, faning. Dus ook als het 25 november, je zingt? Nee, dat ano, je zingt zo toch? Hoe zing je zingt precies zo toch? 25 november, Sranakis wang vrouw pitching, faning. Jenny zien must know. Yes. Basana we na family man, we na family man. Maar go door maar zo lobby hè. Yes, dat ding. En kijkers ook de mensen van Kommerwijnen, natuurlijk alle Javanen daar ook in Nederland. Jullie kunnen straks ook zien hoe Javaanse immigratie wordt gevierd. Te Veerplein op Kommerwijnen. Kommerwijnen Bas, thank you. En ik zie je bij de volgende. Peace love, alle Surinamers. Hoe kom je door Roko? Peace love voor mijn Surinamers. Het maakt niet uit als je Javaan bent, maakt niet uit als je een Juristaan bent, maakt niet uit of je nou een Indie boy of Japanese de boy. Als dat allemaal gezamenlijk Surinamers. Uno na Crioro, maar uno me grap, de Crioro brand zo lobbyeren, uno abnoan hateren. We hebben geen enkel haat, we hebben geen vijanden. Dus dat is dat ding. Hier in Suriname heb ik geen enkel vijand met niemand. Dat lijkt jullie dat uitdrukkelijk zeggen. Komen wij naar peace and love. Dat naar hier, Sani. Lobby, man. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.
vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me, you'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me, you'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move.